heb hier helpen met klussen en ook met in het weekend te werken. Meestal starten we met z'n allen de dag op rond 9:00. En dan gaan we even met z'n allen inchecken hoe we ons voelen, hoe we erbij zitten. En dan stromen de gasten wel binnen. En dan op een gegeven moment begint de lunch, is het heel druk. En dan daarna gaan we meestal nog eventjes met z'n allen gewoon even zitten, een kopje thee drinken. En dan beginnen we met schoonmaken. Maar geen dag is hier hetzelfde. Ja, ik zit al 8 of 9 jaar hier vanaf het begin. Ik heb hier helpen met klussen en ook met in het weekend te werken. Ik vind het vooral heel erg bijzonder gewoon met de doelgroep werken. Als ik bijvoorbeeld was geslaagd of ik had een leuk iets, dan kwam ik hier op werk en dan gewoon de liefde die je van iedereen krijgt. En dan springt iedereen op je af en dikke knuffels. Of als ik me even een keer niet goed voel en je zit hier bij zo'n spreken huilend, gewoon de liefde die je van al je collega's krijgt. Dat vind ik vooral heel bijzonder hier aan het werk. We hebben inderdaad veel vaste gasten die terugkomen en dat is ook altijd wat leuk. De bar versierd met dat soort dingetjes. Ik heb hier echt heel veel geleerd, maar ook gewoon vooral heel veel geduld. Ik denk dat je hier heel veel, heel erg jezelf kan ontwikkelen. Dus ik zou het zeker iedereen aanraden. Het moet wel bij je passen natuurlijk, maar ja, absoluut.